Welkom bij deze technische handleiding over de Dyson V10. Wij zijn Kelatos Informatica, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Als je Dyson V10 geen geluid meer maakt, kan dat erg frustrerend zijn. Dit probleem kan ontstaan door een defecte schakelaar of een probleem met de motor. Als je het apparaat niet op tijd repareert, kan dit leiden tot verdere schade en hogere kosten. Laten we samen aan de slag gaan. Voor deze reparatie heb je een schroevendraaier, een nieuwe schakelaar voor de Dyson V10 en een doek nodig om stof te verwijderen. Begin met het veilig openen van de Dyson V10. Zorg ervoor dat je het apparaat uitschakelt en de stekker uit het stopcontact haalt. Gebruik de schroevendraaier om de schroeven aan de achterkant van het apparaat te verwijderen. Wees voorzichtig en zet ze op een veilige plek. Als je de achterkant hebt verwijderd, zie je de interne componenten. Het probleem bevindt zich meestal bij de schakelaar. Kijk goed en zoek naar de schakelaar die mogelijk defect is. Om de schakelaar te vervangen, moet je de oude voorzichtig loskoppelen. Let op de draden en zorg ervoor dat je ze niet beschadigt. Schakel de oude schakelaar uit en vervang deze door de nieuwe. Zorg ervoor dat alles goed vastzit en dat de draden op hun plaats blijven. Controleer of de schroeven goed zijn vastgedraaid en of er geen losse onderdelen zijn. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Sluit de achterkant van de Dyson V10 weer af en zorg ervoor dat alles goed is vastgeklikt. Voordat je hem weer aanzet, geef het apparaat een laatste controle om er zeker van te zijn dat alles in orde is. Zet het apparaat aan en kijk of het geluid weer terug is. Nu je de reparatie hebt uitgevoerd, zijn hier enkele tips om te voorkomen dat dit probleem zich opnieuw voordoet. Zorg ervoor dat je de Dyson regelmatig schoonmaakt en dat er geen stof of vuil in de schakelaar komt. Gebruik de stofzuiger op de juiste manier en vermijd overbelasting van het apparaat. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.